tegenbewind. Daar is de jong toch weer, essentiële reporter, en raakt die akkige leeg. Maar de filmpjes toch gedochter, hoera, hoera, begon de Charleroi, hoera, hoera, begon, en doe met de percussie met, hoera, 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 begon de Charleroi, meneer Pierre, begon die gouverneur te 35 zijn. Gooien de soldaten, hoera, hoera, begon de Charleroi, Charleroi. Dus in de lettergreep, tot in de lettergreep, hoera, hoera, begon de Charleroi. Hier zien de Pierre, we moesten amuseren, wat ik er nog eens schrijven. Waarom niet opereren, hoera, hoera, begon de Charleroi. Er zit een percussie in. Hoera, hoera, begon de Charleroi. Hartelijk net. En dit deed geen roet, geen pijn. Als je een reporter ontmoet, is altijd fijn. Fijn. Moeilijk en die verbasteringen. Ze noemen dat verbuigingen, ik vind dat persoonlijk verbasteringen. Maar dan gaan ze kwijt niet voor pak. Ik word even afgeleid. Tot ik even afgeleid word. Ai, u lijkt mij strikt toe. Weet je het?